we moeten het ergens over hebben. Want ik zat nog wat te lezen in het regeerakkoord en toen zag ik dit. Gezien de spanningen in Venezuela verdient ook de relatie met dit buurland, direct grenzend aan het Koninkrijk, bijzondere aandacht. Ja, Venezuela, onze zuidenburen, want het ligt pal onder Curaçao, Bonaire en Aruba, verdient volgens de nieuwe regering bijzondere aandacht. Bijzondere aandacht. Dat klinkt een beetje alsof er een juffrouw van de gemeente langskomt om het achterlijke buurjongetje af te trekken. Zo, Paco, ga jij maar even zitten. Hoe gaat het met de spanningen? Nee. Nou, die bijzondere aandacht die kunnen ze krijgen, want het is tijd voor onze nieuwe rubriek... Zondag met Lubach. Buurman, wat doet hij nu? Precies. Maar buurman, wat doet u nu? En vandaag is onze buurman Nicolás Maduro. Hij is de president van Venezuela. En hij is een enorme lul. Daar kom ik nog op terug. Maar dit is hem dus. Hij ziet eruit alsof hij meedoet aan een Saddam Hussein lookalike contest. En eerste is geworden terwijl Saddam Hussein zelf ook meedeed. Afgelopen zomer kwam hij in het nieuws omdat hij een eigen populistische versie heeft laten schrijven van de wereldhit Despacito. En, oh man, wat was hij er trots op. Por la unión y la paz de nuestro país. Oh no. La constituyente va. Despacito, abre bien los ojos y mira a tu gente. Tiéndeles la mano hoy, mañana y siempre. Que son tus hermanos los que están al frente. Wauw. Oké, moet je je voorstellen dat Mark Rutte bekende hits naar zijn eigen hand gaat zetten en trots afspeelt voor het volk. Niemand vraagt of ik zin heb in een sigaret. Het is 2 uur 's middags en ik moet al naar bed. Op de vloer ligt een boek van Calvijn en kledingstukken die alleen van mij kunnen zijn. Maar Maduro, die schaamt zich geen seconde. En nu zou je zeggen, nou, vrolijke man, blije mensen, maar ik weet niet wat hij aan het doen is, maar zijn halve land loopt leeg. Duizenden mensen verlaten hals over kop Venezuela. Ze zijn bang dat ze daar straks geen eten meer kunnen kopen. De meeste mensen die uit Venezuela vertrekken gaan naar buurland Colombia. Daar wordt het aan de grens steeds drukker. Alleen al in 2016 zijn 150.000 Venezolanen het land ontvlucht. Vandaar dus ook de vraag, buurman, wat doet u nu? Nou, om dat te snappen moeten we het hebben over Chavez. Hoezo Chavez? Precies, Hugo Chavez. De voorganger van Maduro. En Chavez werd in 1999 president van Venezuela. En dat is op zich best een leuk baantje. Want kijk, Venezuela heeft de grootste oliereserves ter wereld. Dat is echt waar, ze hebben meer olie dan Saudi-Arabië. Ze hebben ook nog aardgas, namelijk 7 keer zoveel gas als wij hebben in Groningen. En er zit ook nog heel veel goud in de grond. En, dat wil ik toch even genoemd hebben, ze hebben ook hele toffe beesten, capybara's. En, nou, ja, daar zijn er echt crazy veel van. Nou, Venezuela heeft dus olie, gas, goud en capybara's. Oh, dit klinkt helemaal als mijn televisiering afterparty. Wow. Dat is een heel raar feest. Nou, wat deed oud-president Chavez met al die rijkdom? Uitgeven. Niet sparen, niks opbouwen, niet investeren, maar gewoon lekker uitgeven. Olie, goud, capybara's. Het maakte niet uit. En daarnaast had hij dus tijd genoeg over voor heel andere dingen. Bijvoorbeeld een eigen televisieprogramma. Allo Presidente. Aló, presidente, numero 1. Het is een leuke tune, zat ik trouwens te luisteren, maar hij kwam me bekend voor. Wauw, het is gewoon gejat van het Disney Festival. Nou, Allo Presidente was een vrolijk programma met speeches en liedjes en inbellende kijkers. En dat duurde soms 8 uur. Dat is echt waar. Moet je je voorstellen dat Willem-Alexander elke dag 8 uur lang live op tv zou zijn. Jongens, hallo. Ik begin even met het weerbericht. De Maxima ligt nog in bed. Oh! Nou. Het gat in de hand beleid van Chavez, dat ging een tijdje goed. Het was een goed geaardoliede machine. Er kon eigenlijk niks misgaan, behalve dit. De olieprijs halveerde en toen viel het fundament onder dat hele systeem weg. Gedurende al die jaren dat de olieprijs hoog was,
kwam er heel veel geld binnen, maar dat geld is eigenlijk over de balk gesmeten. Uitgedeeld aan de bevolking, uitgedeeld ook aan buurlanden. In de zakken gestoken van politici, maar niet geïnvesteerd in infrastructuur, werkgelegenheid, industrie. Feitelijk is de hele economie kapot gegaan. Ja, mevrouwtje, ik zie het al, de hele economie is kapot. Ja. Ik kan hem wel vervangen, maar dat wordt dan wel een dictatuurtje. En ik zou hem moeten bestellen. Maar goed. En het ironische is dat vlak voordat alles misging, in 2013, toen ging Chavez dood. En toen kwam er dus een nieuw mannetje aan de macht. En dat is dus die huidige president en onze nieuwe huidige buurman, Nicolás Maduro. Nou, Chavez was een lul met een slecht plan en heel veel geld. Maduro is een lul met een slecht plan zonder geld. En daardoor kon hij de bevolking geen cadeautjes meer geven. En dus werden ze boos. En daarom besloot Maduro, nou, dan word ik gewoon een echte dictator. Hoe doe je dat? Nou, je zet het parlement buitenspel. Dat deed Maduro deze zomer. Je laat je politieke tegenstanders opsluiten. Dat deed Maduro ook deze zomer. Je manipuleert de verkiezingen, ook deze zomer. Maduro is zo'n dictator aan het worden. Nog even en hij vernoemt die hele hoofdstad naar zichzelf. Dat is hij toe in staat. En ondertussen doet hij alsof er niks aan de hand is. Maar dat is niet zo. 70 moorden per dag, lange rijen voor de winkels en medicijnentekorten. Hoy tenemos que buscar ahorita para ver qué comemos porque no hay nada, ve la situación como no tiene. 4 que somos aquí. Está pasando hambre la gente. En hoe schrijnend het is, bleek ook uit een reportage van onze zuidenburen over onze andere zuidenburen. Ondertussen rijden we al een half uur door Caracas en één ding valt meteen op. De gigantische wachtrijen langs de straten. Allemaal voor de supermarkten, zo blijkt. Venezuela kan amper nog producten invoeren en de winkels zijn zo goed als leeg. What did you buy today? Coffee, Yeah. And oil, and soap. And soap. Soap, I don't know why, because we don't have water to get shower. So you don't need that. Arme man, we hebben wel zeep, geen water. Ik zeg succes met je koffie, vriend. Maar... Maar de winkels die zijn leeg en er komt niet eens meer water uit de kraan. Bovendien gaat de inflatie nu zo hard dat de bankbiljetten waarmee je vroeger wc-papier kon kopen inmiddels minder waard zijn dan het wc-papier zelf. Een journalist van de Volkskrant kwam daar wel heel letterlijk achter. We stoppen bij een benzinestation. Openbare toiletten in Venezuela hebben al tijden geen wc-papier meer. Het is een schaars goed en zou gestolen worden. In de wc van het benzinestation liggen verfrommelde briefjes van 100 bolivar, 1 eurocent op de grond. Ze zijn gebruikt om billen mee af te vegen. Ja, dat is wel heel onhandig, vooral als je ook nog moet betalen voor de wc. Dat die toiletjuffrouw na afloop zegt, dat is dan 50 cent. Oeh, dan moet ik even terug. En dat betekent dus dat wc-papier juist een teken van rijkdom is. Rapvideo's zijn in Venezuela daarom ook net even anders. Heel anders. Nou, het gaat dus heel slecht in Venezuela. En dat verklaart ook waarom al die mensen wegvluchten. ¿Por qué están saliendo de Venezuela? Por la situación del país y por el bienestar de nuestros hijos, nuestra familia. People are literally starving. An estimated 3/4 of Venezuelans have lost 10 kilos in the past year because there is not enough food to go around. People here call it the Maduro diet. Wauw, het Maduro-dieet. Mensen gaan letterlijk dood van de honger en dat wordt dan naar hem vernoemd. Dat moet toch ook bij hem wel heel hard aankomen. La dieta de Maduro. La dieta de Maduro te pone duro. Sin necesidad de Viagra. Ja, oké, behalve als je de grootste lul van het westelijke halfrond bent natuurlijk, tuurlijk. Wauw, ik ken weinig mensen die opgewonden raken van honger. Ik ken dat eigenlijk alleen maar van het liedje Ben je geil of wil je een koekje? Maar verder niet. Nou, naast lachen en negeren doet Maduro er eigenlijk alles aan om het te laten lijken alsof hij en zijn regering druk bezig zijn met het oplossen van de problemen. Zo kwam er onlangs een nieuw plan. President Nicolás Maduro's rabbit plan aims to boost the food supply by encouraging citizens to breed rabbits and eat them. Para que el pueblo entienda que el conejo no es una mascota, sino el conejo son 2,5 kilos de carne. Pero en la primera parte el plan conejo avanza. Wow. We moeten Maduro denk ik niet zien als leider, maar als 90 kilo dom vlees. Zou ik zeggen. Vandaar dus die gigantische vluchtelingenstroom. Vanuit wat op papier het rijkste land ter wereld is. Of nou ja, niet op papier, want zelfs dat is op. De meeste vluchtelingen die gaan dus naar de buurlanden, zoals Colombia en Brazilië. En die aantallen nemen toe. Check.
Dit hier is het aantal bootvluchtelingen op de Middellandse Zee. En dit zijn de vluchtelingen die vanuit Venezuela gevlucht zijn naar Colombia. Dat is alleen al naar Colombia vluchten in 1 maand tijd dus al 50.000 mensen. Maar er zijn dus ook mensen die over zee vluchten naar de noorderburen. Sindsdien zijn duizenden Venezolanen het land ontvlucht. Een klein deel daarvan naar Curaçao en Aruba. De vluchtelingen die stiekem Curaçao proberen te bereiken zorgen nu al voor onrust. Ja, ze komen ook naar het Nederlands Koninkrijk. Dus het land loopt volledig leeg. En wat zegt Maduro? Hij wil 20.000 Syrische vluchtelingen opnemen. Alsof de kapitein van de Titanic tegen mensen op andere boten roept... Kom anders hier, joh! Wij gaan hier heel lekker, wij hebben vioolmuziek. The China have never been used. The sheets have never been slept on. Nou, die Maduro is helemaal gek. En dit ook hier, hij heeft geen geld voor zijn eigen bevolking... maar Venezuela doneert $5 miljoen aan de slachtoffers van de storm Harvey in de Verenigde Staten. Die gast is nog gekker dan gek. En om het dictatorplaatje compleet te maken... was er deze zomer ook nog een mislukte staatsgreep. Een man in een helikopter gooide een handgranaat op een regeringsgebouw. En er zijn zelfs aanwijzingen dat het in scène is gezet. Want het leek wel een film. Nee, het leek echt wel een film. De man in de helikopter is een agent, maar hij is ook acteur. Een opvallende verschijning. Dus het is duidelijk dat er mensen in de helikopter zaten... die in ieder geval het deden alsof ze erg tegen de regering waren. Ja, die man is agent en acteur. Het is een soort Victor Reinier die buiten de draaidagen om bijbeunt als wijkagent. En het is nog sterker. Die acteur die had niet lang daarvoor een rol gespeeld in een film... waarin hij een agent speelde die in een helikopter vloog. Oké, als dit echt een setup van Maduro is het wel echt heel doorzichtig. Hij wil een nepstaatsgreep. Hij ziet die film over een agent in een helikopter... en dan wil hij precies die acteur als piloot van die helikopter. Dit is alsof je ziek bent en zegt... ik wil graag de dokter uit Zeggenza. Ja, maar dat is Sjoukje Hoijmaier. Ze heet Lidie van der Ploeg! Oké, ik bel wel even, rustig. En het was niet alleen dezelfde acteur... Wij hebben onze helikopterredactie naar helikopters laten kijken... en bij die staatsgreep is gewoon dezelfde helikopter gebruikt als in die film. Ja, ik wil die acteur en die helikopter. Meneer Maduro, is het niet geloofwaardiger om een andere helikopter... Ik wil die helikopter! Nou, of het nou een scène was gezet of niet, dat mogen de filmrecensenten bepalen... maar Maduro was meteen in zijn element. In een toespraak op de staatstelevisie noemde de president het een terroristische koepoging. We gaan de helikopter vangen en we smijten hem in de cel. Wat zeg ik? Ze wieken eraf. Nou, oké, het is dus echt goed mis bij onze zuidenburen. En op dit moment zijn er verkiezingen bezig in Venezuela. Het zijn regionale verkiezingen, maar wel belangrijk. Er zijn 2 mogelijkheden. Of de partij van Maduro wint, en dan heeft hij waarschijnlijk vals gespeeld... want iedereen haat hem inmiddels. Of de oppositie wint, en dan gaat Maduro ze waarschijnlijk nog verder buitenspel zetten. Dit gaat niet zomaar goed komen. Onze zuidenburen zitten vast in de stront zonder wc-papier... met een gek aan het stuur. En die gek heet Maduro. En daarom is deze boodschap voor hem. En hij luistert toch niet, dus laten we het in elk geval gewoon een beetje gezellig brengen dan. Oké. Help, Venezuela is bijna een dictatuur. Nergens is er nog wc-papier. Dus, president Maduro, je kunt beter gaan. 30 miljoen mensen hebben geen bestaan. Dus ga nu maar lekker weg bij onze buren. Des te beter, want je functioneert natuurlijk voor geen meter. Grond onder je voeten wordt alleen maar heter. Daarom gooien wij dit liedje in de ether. Des te beter, iedereen is klaar met Maduro-diëten. Want al die konijnen zijn dus niet te vreten. Binnenkort is iedereen je naam vergeten. Des te beter. Hoi, online vrienden. Abonneer je nu op ons kanaal. Dat kost maar €0 per maand. Dat is helemaal niks, joh. Elke maand evenveel biertjes drinken als andere maanden en je hebt het er al uit. Klik hier. Meer zien? Ga naar npo3.nl/zondag met Lubach.